ja. Onder die afkortingen zijn we bekend. L11 trekt ook dit jaar weer door Limburg en we gaan kijken wat vastelovensvierders in het noorden en in het zuiden allemaal met deze dag metmaken en wie ze dat allemaal gaan vieren. Vandaag zijn we met de sleuteloverdracht in Bergen. Daar kregen 6 prinsen de sleutel uit de hand van de burgemeester die dan zijn mag voor een aantal dagen afgeeft staan. Ook de jeugdprinsen kregen de sleutel. En of dat in Noord-Limburg anders toegaat als in Zuid-Limburg, kijk zelf maar. Prins Geert, prins van de seniorenvereniging in Bergen. Geert, er is dadelijk sleuteloverdracht, maar waar is die de sleutel? Ja, dat weet ik niet. Ik zal hem even moeten zoeken. Dus, Dan lopen we er even door dan. Ja, dan lopen we er even door. Dit is er niet. Dit is er niet. Dit is er niet. Heb je hier enig idee waar de sleutel van prins Geert is? Nee, geen idee. Er zijn grote sleutels, die zijn voor de prinsen van de grote carnavalsverenigingen. En er zijn kleine sleutels, kleinere sleutels, Ja, van de jeugdprinsen. Ja, daarom. Zou de seniorenprins dan de kleinste sleutel krijgen? Oh, daar heb je best kans op, ja. Ja. Maar terwijl hij eigenlijk de grootste moet hebben, vind ik. Hè? Want ik tel hier 6 sleutels, gouden en 6 zilveren. Ja. Hè? En er hoort eigenlijk toch nog wel een platina sleutel bij of zoiets, hè? Voor de ouderen. Hier zit prins van? De Erdmannekes. Dit Dus is, eigenlijk, is ons rijk. Ja, en iedereen is de gast hier. Dus we kunnen vanmiddag een mooi feestje maken. je zit weliswaar nu al lachend, maar Ja, het serieuze werk moet nog gaan beginnen. Want je hebt nog niet eens de sleutel, dus nog steeds geen macht. Nee, ik heb nog geen macht, maar we hebben al langzaam voorbereid. Vanaf januari eigenlijk al langzaam wel vol gas erop. Hè. Wat ons opvalt is dat er een seniorenprins is. Ja, Die, eerst uitgekomen. die is gisteren uitgekomen. Gerry. Maar die kreeg volgens mij geen sleutel, want er liggen maar 2 keer 6 sleutels. En volgens mij zijn er 6 jeugdprinsen, Ja. 6 grote prinsen. En wat kreeg dan de seniorenprins? Kreeg daar een Ja, die doet- hoesleutel? Nee, dat doet gewoon met ons met. Dat doen we samen delen. Dus Geert, het dreigt toch goed te komen. Ja, dat is schijnbaar wel. Ja, nou ja, als er een loper is die op alle deuren past, dan kom ik overal binnen, weet je wel. Hè? Dames, je zit er allemaal zeer vastelovensachtig uit. Geert zit van een van de jeugdvastelovensvereniging. Ja, dat klopt, van de Sjorpel. En je hebt ook de prins. Ja, Prins Dave de eerste. Goed, en dat is de kristallen ook in de sleutel. Zeg je? De kristallen ook in de sleutel. Ja, Het is voor de eerste keer dat jeugdprinsen in Bergen de sleutel krijgen. volgens mij wel. Ja. Heren, mag ik het vragen? Je zit met een super serieuze bezigheid aan de slag gaan. Ja. Echt serieus. Ja. En de komende dagen is het alleen maar zorgen dat al die penningen voortdurend weg zijn. Ja, wij moeten die gewoon allemaal wegsturen en dan komen die penningen allemaal via de bar weer terug. Maar ik zie hier een heleboel jonge dames voor uw gebalie staan. Ja. En er staat een hele grote steker van onder de 18 geen alcohol. Ja, maar die drinken ook geen alcohol. En het is ook moeilijk voor ons als die allemaal te ver staan. Hè? Dus je hebt liever een jong bloempje en hij juist. Dat weet ik wel zeker. Hebben ze in Bergen veel groenbleetjes? Ja, veel. En mooie. Is dat de reden dat je hier achter de kassen zit? Heb je een overzicht? Ook. En dan blijft ook nuchter. Hè? Ah, ja. We vinden dat gewoon fijn om te doen. We komen zelf uit Siebegewald en doen dat ook daar regelmatig. Dat is gewoon, voor ons is het een beetje een hobby, dus vinden we leuk. Centen en penningen schuren. Ja. Nou en dan vooral met de dames en met de heren korte gesprekjes hebben en dat is altijd wel lachen. Ja. Dat zit wel vrij bijna. Maar heel eerlijk, welke vind je de mooier? Die van die vriendin of die van mij? Nou, ik vind deze toch wel het mooiste. Oh.
Dan kom je toch weer bekijkt vanaf, hoor. Ja, jammer. Mevrouw Peltzer zit burgemeester van Bergen. Ja. Een gemeente met een zestal dorpen. Vanmiddag zit je op Markwiet voor een paar dagen, hè? Oh, dat vind ik gewoon niet erg, want iedereen daarvoor plezier. Het maakt dat voor mij. Maar wat ons verbaast is, er liggen 2 keer 6 sleutels, dus 11 plus 1. En eigenlijk zouden er 11 plus 2 sleutels moeten liggen, want er is ook een seniorenprins. Ja, we hebben dit jaar voor de eerste keer de jeugd uitgenodigd. In de zin van, bij de jeugd heeft hij de toekomst en zo kan ze traditie weergeven. Intussen hebben zich inderdaad ook andere prinsen gemeld. Dus we moeten volgend jaar kijken wie we de viering zo groot mogelijk kunnen houden. Dus dan moeten de sleutelmakers stevig aan het werk. Ik denk dat we hem gewoon alvast aan het werk kunnen zetten voor de ontwikkelingen die we krijgen. Maar aan de andere kant moesten blij zijn, want dan met Sisse, dat het wel gedragen wordt, dat iedereen hier een stukje macht wil hebben om zijn plezier te vieren. Hè. Ja. Je komt uit het zuiden van de provincie, je zit nu in het noorden als burgemeester. Heb je daar verschillen in gezien, de manier waarop vastelovend gevierd werd? Nee, elk dorp heeft toch in zijn eigen manier en iedereen gaat voor het maximale plezier. En ik denk dat dat ook nodig is. Want de dorp of een gemeente schuddelt van het plezier, dan is de carnaval goed. Die kunnen nou de zaal niet gaan als we willen. Nu, ja, nu. Gert-Jan de eerste, prins van de suikerpinnen. Nog wel, maar niet lang meer, hè? Nog een uur of 10 en dan zien we klaar. Letterlijk klaar. Dan zien we 12 maanden, 18 dagen en een paar uur bezig geweest en is het mooi geweest. Nou, de straalt gewoon alsof ze blij was dat ze er straks aan is. Nee, nog lang niet. Lang niet. Ik wil je bijtekenen, maar dat mag niet. Hey, maar dit is nu dadelijk de sleutel van de burgemeester en dan met Christen dus de macht. Maar die macht was ze vanavond ook nog kwijt. Ja, dat heeft heel ten je dat in. Ik leg als het ware nee prins alles uit vanavond en dan komt dat helemaal in orde. En dan huurt ook de sleutel bij. Dat huurt ook de sleutel, dat is mijn eigen allerlaatste verplichting. De sleutel overgeven in een goede handen aan de nee prins en die komt er. Nora die is 20 weken nou. 20 weken en dan nog vastelovend vieren. Ja, die mag al gelijk met de paplepel erin gegaan vanmorgen. Dus loopt gewoon simpelweg door. Ja, die doet het goed. En de zaal wordt voller en voller, voller en voller, voller en voller. Kira die was jeugdprinses in Siebenwald, maar ik zie nog de prins van Siebenwald, de jeugdprins van Siebenwald, een stuk verderop staan. Volgens mij is het toch eigenlijk heel normaal dat zowel de jeugdprins als de prins bijeen staan, of niet? Ja. Ah, je kunt wel, volgens mij gaat het in de gaten. Ja, ik heb het inderdaad in de gaten. Hey, maar als je een prinses hebt, dat is natuurlijk wel zaak dat ze ook op die prinses let, hè? Ja. Bergen alaaf.
Dames, wat een geweldige dans. De sleuteluitreiking. Niet alleen de carnavalsvereniging uit Siebigwald hoeft te klappen, maar dat mag het hele zaal doen. Voor onder de 18 is er niet bij, hè? Nee, helaas niet voor heel veel mensen. Maar ja, goed, het is nu helemaal zo, hè. Dus, maar dat komt goed. Jullie hebben er geen moeite mee? Nee, ze kennen me hier allemaal en ze weten wel van, bestellen heeft geen zin. Dat werkt dus niet? Nee. Dan kun je geen druppel onder de 18 rood? Nee, bij ons niet in ieder geval. We gaan er echt zeer ons best voor doen. Ja goed, je hebt het natuurlijk niet helemaal in de hand. Maar als ze hier aan de bar komen bestellen, gaat het niet door. Ja, wat er in de zaal gebeurt, ja, dat kunnen we niet altijd zien. Tapsen. Ja, dank u wel. Dat is goed. De sleuteloverdracht in Bergen waar de eerste etappe in ons trektocht door Limburg. Morgen gaan we in Mook naar de optocht kijken en we hopen dat je er dan ook wel bij zit. Veel plezier alvast vanavond als je nog op stap gaat en tot morgen.